Nou, eerst oorlog, toen wie zwier maar die rein. Maar toen was het droeg, dus fijn. Ja. Ja, want wat is nou lekkerder om zat te keuren of altijd van dat hitte waar is? Want vorig jaar was het best vol hit, hè? Ja, ik denk net dat te vergelijken kisten. Nee. Nee, de ene keer is dit nodig en de andere keer is dat nodig. En we wisten dat het komen zou, dus daar bereist hij op voor. En dan kist hij dit Sint-Klaar natuurlijk, hè? Nee, hier kist hij net zo klein. Dat lange stuk, maar die hoorde wie dat wie al droeg risselijkst. Dus vond ik al minder dan er één. Ja. Maar dit is dus wel voor herhaling vatbaar? Zeker weten. Ja. Hey, de stroom blijven.